feestmuziek, Peter Beense en Oostenrijk, dat past natuurlijk heel goed bij elkaar. Ik doe mijn best. Ik vind het gezellig en ik snap eigenlijk niet wat ik hier doe. Maar, nou, natuurlijk wel gezellig, heerlijk. Ik hou van apres-ski-feestjes en lekker feest. Dat zit in mijn bloed. Ik heb bij mij in de zaak een aantal jongens werken die ook met platen bezig zijn. En een van die jongens is Ernst. En, die heeft dus nu net een nieuwe single uit en het gaat hartstikke goed met hem. En nogmaals, het is een hele goede leerschool, durf ik te zeggen. Ik heb het er ook geleerd. En ik neem een petje af. De jongens gaan hartstikke goed. En toi. Ik hoop dat het hem lukt. Dus het is belangrijk genoeg tegenwoordig. En moeilijk genoeg. Ik heb op dit moment, moet ik eerlijk zijn, ben ik bezig met nummers te zoeken. Ik ben natuurlijk bezig met afvallen. En dat is even prioriteit 1. Heb ik iets in mijn hoofd gesteld van nou, ik wil zoveel afvallen eerst. Om dan weer even met frisse moed tegenaan te gaan. In principe, als ik een beetje op het punt beland ben. Ik heb nou wat nieuwe nummers al liggen. Waar ook heel goede nummers bij zitten al. En dan gaan we opnemen. En dan gaan we waarschijnlijk eerst een single doen. Dus eerst weer aan de slag ermee. En dan daarna weer een album. Want ik wil volgend jaar, zit ik 25 jaar in het vak. Wil ik een soort jubileumconcert geven. Heb je daar al meer informatie over? Wanneer is het precies? Nou, nog niet precies wanneer het is. Het wordt in ieder geval volgend jaar. Dat is zeker. En dat zeg ik 25 jaar in het vak. Voor mij... nou, Paul.